schuilkelder op het minister Goeman Begezingsplantsoen. En de plek waar ik nu sta, dat is het heel belangrijkste in mijn leven zich heeft afgespeeld. We bezoeken vandaag het museum Schuilen in Maastricht, in de Kazematten in Maastricht. Dat is een klein museum dat is ingericht rond het thema schuilkelders in Maastricht. We hebben in dat museum twee periodes, de Koude Oorlog en de Tweede Wereldoorlog. En wij bekijken vandaag met name de periode Tweede Wereldoorlog. Het museum is ingericht onder de grote vleugels van de VVV door een kleine werkgroep, een 7, 8 vrijwilligers, die een jaar of 7, 8 geleden hier met veel enthousiasme de kazematten in zijn getogen en hier een verzameling voorwerpen en andere attributen hebben ondergebracht die herinneren aan de tijd dat hier schuilkelders waren. November 1941. Toen is hij op het Blooidorp een zware bom gevallen. En op het moment van de bominslag waar ik met een paar nagelopen, de trap hij op. En ik was ongeveer aan het portaaltje daar toen die bom viel. Die bom die gaf behalve een grote klap, bracht hij ook een enorme luchtdruk teweeg. Plus de angst wat de lui, de mannen die hij op de kanten stond te roken, teweegbracht, vlogen weer, gelukkig dat hij aan die kant stond, vlogen weer uit de trap af en hij hebben we op een grote hoop gelegen. Dit is de ruimte waar de expositie over de schuilkelders in de Tweede Wereldoorlog is ingericht. We moeten ons voorstellen dat in de Tweede Wereldoorlog bij luchtalarm ongeveer 20.000 tot 25.000 mensen hier in het Blauwdorp in de kazematten onder de grond konden komen schuilen. Die mensen die zaten in de kazematten op lange banken en in deze expositieruimte is eigenlijk in de vorm van de expositietafel zijn de banken nagebootst door kunstenaar Paul Tiemann die hier de inrichting heeft verzorgd. En in plaats van mensen zitten er hier vitrines op de banken. Er is namelijk op 27 november 1941 in deze omgeving een hele zware vliegtuigbom gevallen die heel veel verwoestingen in deze omgeving heeft aangericht. Wie van later komt meneer Pa dus binnen. Dus sneeuwwit, lichtbleek, waar de Nederlanden tot de bloed weggetrokken waren, maar die zag niet uit. Of van de puinstukken en dat soort dingen. Ja. Die vallen zich dus natuurlijk in de arm. Later denk ik, God, wat hebben we toch geluk gehad dat we zo'n kelder voor de deur hadden. Ja, het is misschien toch wel interessant om te vertellen dat wij als vrijwilligersgroep nog steeds heel erg actief zijn in het onderhouden van deze schuilkelder. 24 doeien zijn er nu gebleven, maar als de kelder niet was geweest, die kazematten onder het Blooidorp, ja, dan was dat de rand van de bovenste plank geweest.